Ciao tutti, hallo iedereen en leuk dat je er weer bent. En als je nieuw bent, ik post elke week Farming Simulator video's, dus hallo. En vandaag gaan wij ons contract afmaken waarin wij kuilvoerbalen moeten maken. Nu ging het vorige aflevering niet helemaal volgens planning. We kregen apparaten waar we dus helemaal niks aan hadden. Dus we moeten nog extra geld uit gaan geven om nog een balenwikkelaar erbij te huren. Dus ik zou zeggen, laten we gelijk beginnen. En dan gaan we deze balenwikkelaar huren. En het wordt deze. En dan gaan we hem een kleurtje geven. En het wordt roze. Puur om deze te irriteren. En als we deze gaan huren, dan zijn we 2754 euro extra kwijt. De basiskosten zijn 1080 euro. En per dag betalen we 540 euro. Nou ja, we gaan het alleen vandaag huren dan. En per werkuur is het 1134 euro. Dus elk werkuur wat voorbij gaat, betalen we dus weer 1134 euro. Dus dat is best wel veel. Dus ik hoop dat we het binnen een uurtje klaar hebben. Trouwens, ik zag dat veld 13, daar kunnen we wel weer even gaan kijken. Zag ik dat die al op 55% was. Kijk. Wauw. Hij gaat goed. Ik ben benieuwd hoe hij het daar aan het einde doet. Aan die zijde, want daar loopt het helemaal schuin af. Dus dan zal hij ook wel een beetje in de war raken. Maar het gaat goed, hè? Vriend, je hebt jezelf omgekleed in de tussentijd. Daar is hij. En het is inderdaad mijn buurman. Zonnebrilletje op zijn petje. Ja. Ja, je bent ook wel even non-stop bezig. Dus ik vind het niet erg dat je even pauze hebt genomen. Oké, en dan gaan we deze meenemen. En dan zijn we aangekomen bij het veld. En dan gaan we hem uitklappen. Ik zie het in mijn spiegeltje gebeuren. Even kijken. Oh, dit is cool. Dus dan rijd ik hem zo en dan pakt hij hem gewoon op. Nice. Oh, dit ziet er echt grappig uit hoe hij dit inwikkelt. Wauw. Wat is dit? Oh nee, die heb ik niet afgemaakt. Ik schrok alweer. Oh, wat erg. Nou, dit gaat nog wel eventjes duren, jongens. Dit gaat nog wel even duren. Want je moet wel constant wachten totdat hij klaar is. Maar ik vind het wel echt, ja, nice gedaan. Ik heb dit nog nooit eigenlijk gezien. In real life dan. Wel die balenpers die ik heb, die heb ik wel al gezien. Ik kom natuurlijk langs heel veel weiland, dus ik let heel goed op, want ik ben, misschien weet niet iedereen dat van jullie, maar ik ben zeg maar treinmachinist, dus ik kom langs heel veel weiland op een dag. En dan let ik altijd op wat ik zie, of als ik langs boerderijen rijd, let ik altijd op van, oh, die heeft dat en die heeft dat. Het is echt erg. Als je Farming Simulator speelt, beïnvloedt dat gewoon je hele leven, joh. Maar ik vind het wel leuk. Ik vind het echt leuk. Nou, ik zet jullie weer in de timelapse, want anders zitten jullie een uur te kijken naar hoe ik balen zit te wikkelen. En het gaat al zo lekker snel. Dus tot zometeen. Niet schrikken, daar zijn we weer met de vraag van deze week. Ik zag dat heel veel van jullie Farming Simulator spelen, waarvan sommigen van jullie al hebben verteld hoe lang jullie het spelen. Er is zelfs iemand die speelt het al sinds 2011. Hij is gewoon een Farming Simulator OG. En ik ben gewoon heel erg benieuwd hoe lang jullie het spelen. Dus hoe lang speel jij nu Farming Simulator? Ja, ik ben nog een newbie eigenlijk. Ik speel het ongeveer een jaartje. Nee, minder nog denk ik zelfs. Ik denk dat ik het misschien 3/4 jaar speel, als ik het goed heb. Ik speelde het al wel voordat ik de video's ging opnemen. Maar dan nog ben ik, ja, een broekie. Dus dat is nog helemaal niks. En al helemaal niet als je het vergelijkt dat sommige van jullie al 11 jaar spelen. Dus jullie zullen me wel uitlachen met mijn bloopers. Maar ja, ik zie ook gamers die Farming Simulator spelen. En die maken ook bloopers. Dus wat dat betreft ben ik niet de enige gelukkig. Dus laat het weten hieronder in de comments hoe lang jij al Farming Simulator speelt. En dan spreek ik jullie hier beneden. Zo, daar zijn we weer en dan zijn we bijna klaar met het inwikkelen van de balen. Het heeft nog best wel wat tijd gekost, want ja, je moet elke keer wachten tot hij klaar is met wikkelen, zoals nu.
Maar goed, we hebben het overleefd. We hoeven er nog maar een paar. En dan gaan we... Oh. Nou, die wilde niet in. Maar dan moeten we de balenverzamelaar ophalen. Zo. Dan hoeven we deze nog alleen. En als het goed is, hebben we er nog eentje bij de weg liggen hier. Ja, kijk. Hier ligt die. Dus dan pakken we die nog even mee. En als we deze hebben gedaan, dan kunnen we terugrijden. Al denk ik wel dat het handiger is als we even een rondje rijden om te kijken dat we echt niks zijn vergeten. Nee, ik denk dat we alles wel hebben. En weet je wat het voordeel nu eigenlijk is? Dat die balen gewoon roze zijn. Heb ik natuurlijk expres gedaan om de opdrachtgever te irriteren. Want hij zag er niet uit dat hij van roze houdt. Maar hierdoor kan je wel goed zien waar de balen liggen en dat ze allemaal zijn gewikkeld. En daar gaan we hem nu inklappen, want dat hadden we met het uitklappen hadden we het niet gezien. Oh, zo ja. Oké, nice. Nou, dan zijn we aangekomen terug bij de shop en dan plaatsen we hem gewoon. Ja, we parkeren hem gewoon zo. Het maakt toch niet uit, want het wordt straks opgehaald door de eigenaar. En dan bekijkt hij het maar hoe hij het meeneemt. Oh, erg hè? En dan gaan we nu de balenverzamelaar meenemen. Hey, ik krijg een melding. Helper Jan is klaar met het werk. Nou, Jan. Noemt hij dit klaar? Wat is dit nou weer? Ja, dan heeft hij toch moeite hè, met het schuine stuk. Nou, weet je wat we doen? We gaan hem gewoon weer aan het werk zetten hoor, want dit kan natuurlijk niet. Ik ben trouwens benieuwd op hoeveel procent het contract nu zit. Oh, 82%. Nou, dat is best te doen. Dat is bijna klaar, joh. Nou, dan zetten we weer aan het werk. En Jan, doe je best. Als het nog Jan is, überhaupt. En dan gaan wij naar ons veld om de balen op te halen. En dan gaan we zien hoeveel balen we moeten inleveren. Zodat we het contract hebben voltooid. En hoeveel balen we ook voor onszelf kunnen houden. Dus daar ben ik ook heel erg benieuwd naar. Nou, dan gaan we hem uitklappen. En dan kunnen we beginnen met het ophalen. Ik heb geen idee hoeveel balen er überhaupt op deze balenverzamelaar kunnen. Maar we gaan het zien. Nice. Dat is 1. Oh, hij pakt hem zelfs zo. Ik dacht echt dat hij hem niet zou pakken. En wat ik me even afvraag ook, is, zijn de balen nu gelijk kuilvoer? Ja, het is al gelijk kuilvoer. Normaal moet je rond de 3 à 4 maanden wachten tot het gras is gefermenteerd. Maar omdat het natuurlijk een contract is die we niet oneindig kunnen laten lopen, zijn de balen dus nu gelijk kuilvoer geworden. Dus dat is wel beter. Omdat het contract al een beetje fout gaat, was ik eigenlijk al bang dat dit ook niet goed zou gaan. Maar we hebben nu de aanhanger vol. En dan gaan we naar de bale sell point. Ik weet toevallig dat we deze kant op moeten. Het is daar in de verte. We zien het al aan de rechterkant. Ik ben echt benieuwd hoeveel procent dit contract zal voltooien. Als het goed is, krijgen we dat ook te zien. En we zien nu weer een nieuw stukje van de map. Dat is ook wel leuk hoor. Dat we weer ergens komen waar we nog niet zijn geweest. En dan moeten we hier naar rechts. Op de kaart zie je ook het uitroepteken al. Nou, dan zijn we er. Dan moeten we alleen even kijken waar we erin moeten. Dit is een houtzagerij. Als we ooit een keer bomen gaan kappen, dan kunnen we dus hierheen om het hout te verkopen. En even kijken, is het dit rooster? Ik denk het niet. Als ik zo kijk op de map, dan moet het hier achter zijn. Oh ja. Hey, kijk daar een collectible die we kunnen verzamelen. Maar ja, die pakken we nog wel later een keertje. Nu gaan we focussen hierop. En dan gaan we hem lossen. Oh, dat is echt nice. Het is een beetje hetzelfde principe als de ronde balen. Alleen, ja, deze zet hem zeg maar verticaal. Dat is wel nice om dat in een schuur te zetten op die manier. Nou, en dan gaan we ze verkopen. Daar gaan ze. Boom. Allemaal weg. Nice. Contract voor veld 7 is nu 30% voltooid. En 41% hebben we al getransporteerd voor veld 7
Nou, dat gaat echt snel. Dus dan wordt nog 1 volle lading en daarna een beetje. Linksboven heb ik nu de teller gezet van de balen. Zodat we kunnen bijhouden hoeveel balen wij in het veld hebben gehad. En gaat het lukken? Oeh. Ja, het lukte. Oh my god, dat ging echt net gewoon. Maar in ieder geval, dan kunnen we dus bijhouden hoeveel balen er in het veld zijn. En ja, dan gaan we straks zien hoeveel balen we echt hebben gehaald. En dan gaan we hier door omhoog. Wat is dit nou weer? Precies op dit hoekje. Are you freaking kidding me? Hey. Ja, weer een verzamelobject. Nou, dan gaan we die maar meenemen. Je hebt een tractor gevonden. Je moet nog 8 tractors vinden. Top. En daar hebben we ook weer €1000 voor gekregen. Oh, en contract 7 is nu in één keer 53% voltooid. Nou, helemaal mooi. Dus dat gaat wel goed. En ik ben benieuwd wie van jullie in de vorige aflevering het goed heeft gegokt hoeveel balen wij hebben gemaakt. En dan ga ik jullie nu in de timelapse zetten. En dan gaan we even de volgende lading gaan we even inleveren. En dan zie ik jullie zo meteen weer terug. En dan gaan we de volgende lading inleveren. En dan gaan ze, huppatee, gelijk 63% voltooid en 82% getransporteerd. Wojo, dat is kapot snel gegaan. Dat betekent dat we echt nog maar een paar balen nodig hebben. Hoeveel? 7 of zo. Nou, dan zie ik jullie weer terug bij het veld. En dan gaan we de laatste 7 ophalen. En dan hoop ik dat dat genoeg is. Misschien is 6 al genoeg. En de rest is dus voor ons. Oh, ik zit niet op te letten. Want volgens mij kan ik die balen gewoon optillen. Dacht ik. Oh nee, is te zwaar. Ik dacht dat ik balen kon optillen. Maar niet dus. Oké. Nou, we gokken het op 7. 6. Nog eentje. En dan is de rest van ons. Oh joh, kijk hoeveel er nog ligt. Het ziet er wel bewolkt uit. Het was een aparte dag vandaag in november. Want het is al de hele dag ziet het er een beetje mistig uit. Het ziet er wel mooi uit. Kijk dan. Wauw. Ik vind het echt super mooi gedaan. Nou, en dan zijn we er weer. Ik heb al trouwens nog twee verzamelobjecten gezien. Eentje ligt hier op de grond. Die kan ik ook pakken. Even kijken, waar ligt die? Ja, hier zo. Kijk hier. En het is een... Nog 9 koeien te gaan. En we hebben weer €1000 erbij. En dan zag ik er nog eentje. Kijk hoe die vent eruit ziet. Kijk dan. Wel dope hoor. I like it. En dan hebben we hier om de hoek hebben we nog een verzamelartikel. Een collectible, om maar even zo te zeggen. Kijk hier. Die zag ik net ook al. En dat is ook een koe. We hebben nog 8 koeien om te verzamelen. En weer €1000 erbij. Nou, daar gaan we. We gaan ze lossen. Ik hoop dat het genoeg is. Zijn jullie er klaar voor? Boom. Ja, we hebben hem voltooid, want we hebben €2296 gekregen. Dit is cool. Kijk hier, nog een troostprijs. Ik ga hem wel pakken, want nog een tractor. Oh, kijk dan. Nog 7 tractors. Nou, dan hebben we toch weer wat geld erbij. Straks gaan we even kijken hoeveel we nou kwijt waren voor het huren van al deze spullen. Eens even kijken hoeveel balen wij nog over hebben. Maar laten we even kijken naar dat contract hoor. Oh ja, kijk. Hij is afgerond.
Huurkosten 1000,71 € hebben we voor betaald. Valt nog mee. Valt nog mee. Maar we gaan eerst deze allemaal verzamelen voordat we het contract afronden. En dan denk ik dat het beste is dat we deze ook zetten bij de andere balen die ik nog heb staan. En dan kunnen we gelijk kijken hoe ver die al gefermenteerd zijn. Als het goed is, is het meeste al klaar. Maar ik weet dus niet of alles al klaar is. Dus daar gaan we ook straks achter komen. En dat wordt denk ik ploegen in het donker, jongens. Creepy. Tijd gaat zo snel. Het is niet normaal. En volgens mij kan ik dit niet eens in 1 keer brengen. En we hebben er nog 1 over, jongens. Dit is de laatste. En die past niet op de aanhanger. En kijk, zo ziet kuilvoer er dus uit. Als we hetzelfde vanaf halen. Echt gek. En dan wil ik nog even zeggen dat we 50 balen in totaal hebben. Oh, pak ik zomaar mijn cirkelzaag erbij. En we hebben 50 balen in totaal gemaakt. En dat betekent dat J-Car, zeg ik het goed? Ik hoop het wel. Of J-Car. Die heeft het goed. Al heeft hij wel een beetje vals gespeeld door 2 bedragen te zetten. Maar alsnog heeft hij 50 gezegd. Dus... Bravo over jou. Gefeliciteerd. Je hebt het goed. Je mag door voor de koelkast. En dan gaan we nu deze overige balen brengen naar het balenpunt waar onze andere kuilvoerbalen al liggen. En ja, die ene baal, daar gaan we nog wel een oplossing voor vinden. Die halen we later nog wel op. Maar dan gaan we daar nu heen en dan zie ik jullie daar. Daar zijn we aangekomen weer. Joehoe! Daar zijn we weer. Ik kom nog meer balen droppen, want het is nog niet genoeg. En dan gaan we ze hier neerzetten. Dan staan ze ook voor niemand in de weg. En los ze maar. Hoppatee. Blijven staan. Zou het zijn hè, als het om zou vallen. Oh my god. Hé, maar die lampjes aan de zijkant zijn wel grappig van die aanhanger. En laten we dan ook even kijken of onze kuilvoerbalen die we eerder hebben gebracht al gefermenteerd zijn. Zo te zien is dit allemaal kuilvoer. Dus dat is top. En dit is ook het nieuwste wat we hebben neergelegd. Dus dat betekent dat alles kuilvoer is. Nu is het, als het goed is, in januari, februari de beste prijs voor kuilvoer. We kunnen in december ook alvast kijken hoe de prijs is. Maar dan kijken we dan wel wanneer we het gaan verkopen. En dan gaan we nu terugrijden naar de boerderie. Oh, wat is dit nou weer? Een onzichtbare heuvel of zo. Oh my god. Jongen. Nou, en dan zijn we teruggekomen op de boerderij. En dan gaan we onze eigen balenmachine halen. Want we hebben nog een swat die we op zouden halen met onze eigen balenmachine. Zodat we het gras zeg maar niet kwijtraken. Dus die gaan we nu even meenemen. Dus dat is nice. En wow, het wordt al erg donker, jongen. Niet normaal. Oh, hertjes. Kijk uit. Gelukkig reageren ze ook wanneer je toetert. Hè. Het is niet... Stel je voor dat ze zouden blijven staan. Nou, ik zie jullie terug op het veld. En dan zijn we aangekomen op het veld. Ik klink misschien wat anders omdat er iets mis is gegaan met mijn audio. Dus ik moet het even opnieuw inspreken apart. Dus vandaar. Maar we gaan deze swat nog meenemen. Het is maar een klein stukje, dus ik ben benieuwd hoeveel balen hij gaat maken. Wow, dit gaat best wel snel. Dit gaat echt snel. En hij begint nu al met piepen. Wow. Nou, dat was er 1. Dan gaan we die alvast uit de balenmachine halen. En dan gaan we hem inwikkelen. Kijk. Hij gaat hem ook gelijk inwikkelen in kuilvoer. Dat is dan wel weer het voordeel aan deze balenmachine. Dat hij alles in 1 doet. Alleen, ja, je moet wel elke keer stoppen als hij bijna vol zit. En hij begint nu alweer met piepen. Dus we hoeven nog maar een klein stukje. Dus wat we kunnen doen is de kleine beetjes meenemen. Ik heb natuurlijk allerlei kleine stukjes achtergelaten. Nou, dan gaan we de 100% sowieso wel halen. Dus dat moet wel goed komen. Ja, dat gaat wel goed. Nog een paar stukjes.
En dan gaan we dit laatste stukje meenemen. We zitten op 95%. Dus dit moet wel lukken. 99. Kom op. Nog 1 minuscuul stukje. Nou, deze dan. Ja. Oké, top. We hebben hem nu vol. Dan nemen we die 2 mee en dan droppen we deze achtergelaten koolvoerbal. Zetten we gewoon even hier neer langs de weg, zodat ik hem echt niet vergeet. En dan kunnen we deze balen meenemen. Eentje zit dus nog in de kamer en de ander zit dus achterop. En wauw, kijk hoe dit zicht is. Kijk die bomen, hoe ze worden verlicht. Dit is echt gaaf. Dit is echt nice. Wauw. Nou, de reden waarom ik de balenmachine hierheen breng is omdat ik de tractor moet inleveren. Maar mijn eigen tractor die staat daar in de hoek. Ja, je ziet het bijna niet, nu wel. Dus met die tractor ga ik de balenmachine weer mee terugnemen naar de boerderij. En dan gaan we in de volgende aflevering het andere contract afmaken van het ploegen. Want de werker die wil echt niet meer. We hebben hem aan het werk gezet en hij is ondertussen weer gestopt. Ik had het nog niet gezegd, maar ik heb de melding wel gezien. Dus ja, dat gaan we gewoon in de volgende aflevering doen. En dan gaan we nu nog even het contract afronden om te zien hoeveel geld wij ervoor terugkrijgen. Het contract was €20.112 en daar ging dan €1.000,71 vanaf, omdat we huurkosten hebben betaald voor apparatuur die we niet konden gebruiken. In ieder geval, dan houden we nog €19.041 over. Dus dat is top. Dan kunnen we het bedrag gaan verzamelen. En dan hebben we €18.934 terug. Dus we hebben nog minder gekregen dan wat ons was beloofd. Dus hij heeft ons voor de tweede keer oh, excuse my language, maar echt. En dan leveren nog even snel de balenverzamelaar in. En dan zie ik jullie de volgende keer. Ik speel Farming Simulator sinds... Sinds wanneer speel ik Farming Simulator? Hoe lang speel ik Farming Simulator? Nee, we gaan dit echt helemaal opnieuw doen.